In ons eigen overbevolkte land willen zij die graag de vleugels uitslaan, veelal emigreren. Pleur op, zou ik in Plathaag zeggen. Je leest de grootste krant van Nederland, je hardwerkende man. Omdat die krant zo goed kan zeggen wat jij zelf niet zeggen kan. Die quote is geregeld en een grote kleren zo. In chocoladeletter staat het daar toch elke dag maar mooi. Dat dit land wordt geregeerd door zakkenvullers allemaal. En dat schrijven ze heel fijn voor jou in Jip en Janneke taal. Er is niets dan vreselijk lijden en ellende in dit land. De regering speelt mooi weer en steekt zijn kop in het zand. Heb jij van wakker Nederland geen hoge pet meer op? En komt er dus alleen nog maar gekanker uit je kop? Dan pleur dan op, man. Ja, pleur dan op. Dit land zal nooit wat voor je doen. Je staat hier helemaal alleen. Maar rij je ietsjes te hard, dan vindt die boete je meteen. Die betutteling altijd van die corrupte overheid. Je kan best een appje sturen als je 130 rijdt. Waarom trouwens 130 als je ook 180 kan? Leidt de goede onder de slechte, toch? Beste politieman, jouw belastinggeld verspillen, dat mag wel in sneltreinvaart. Het is een wonder dat dit land nog niet failliet is verklaard. Is Nederland voor jou een grote blauwe envelop? En krijgt het de contouren van een slechte Belgen? Dan pleur dan op, man. Ja, pleur dan op. Zus en zo, dit en dat en noem maar op. Schandalen, godgeklaagd en ook de waanzin ten top. Nou pleur dan op, man. Ja, pleur dan op. Ochtends veel te vroeg de wekker, voor de file nog te laat. En dan 8 uur lekker kanker bij de koffieautomaat. Daarna mag je weer naar huis, als de trein tenminste gaat. Want het zorgen van de scholen, vars en bejaardenreservaat. Na een leven lang zwoegen, krijg je niets aan stand voor dag. Mag je na je pensioen, eten bij de voedselbank. Er is pure slavernij, je gooit het bijltje erbij neer. En dan is het in dit land ook altijd vreselijk klote weer. Is Nederland je thuis niet meer, dan raak je in het slop. Pak je koffer, koop een ticket, kies meteen een ruime sop. Gaat hier echt niet beter worden, ook al heb je Photoshop. In het buitenland kom je er eindzijdrij weer bovenop.